Beste leerlingen van VWO, HAVO natuurlijk, 3. Het is handig om dit boekje erbij te pakken. We zijn bij paragraaf 2.41. Hoe word je lid van het parlement? Deel 2. Hoe wordt beslist wie er in het parlement komen? Dus bladzijde 19. Ja, bladzijde 19. Nou, we gaan dus kijken hoe wordt er beslist wie in het parlement komen. Met wie bedoelen we welke politieke partijen en bedoelen we welke personen. En het zijn niet altijd de personen die bovenaan op de lijst staan. Het kunnen ook andere personen zijn. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Hoe wordt beslist wie er in het parlement komen? Daar gaan we even naar kijken. Nou, we weten dus in het parlement zijn 21 zetels. 21 plekken en er zitten verschillende partijen in. Wie? Nou, dat wordt zo beslist. Een voorbeeld. Partij X haalt 12.000 stemmen. En de kiesdeler, hebben we net proberen te berekenen, is dus 4.000. Dat betekent dus 12.000 gedeeld door 4.000, dan komen zo 3 plekjes. 3 zetels. Ja. Als zij 12.000 stemmen halen. Of iets meer. Soms kan het gebeuren dat mensen met voorkeurstemmen in het parlement komen. Dus niet dat het nummer 1, 2 en 3 automatisch is, maar dat het andere mensen zijn op de lijst die met preference, voorkeur, in het parlement komen. Dat mensen bijvoorbeeld op de nummer 5 of de nummer 7 of de 8 meer hebben gestemd dan bijvoorbeeld op de nummer 1, 2 en 3. En dat ze met preference, voorkeur, in het parlement terecht zijn gekomen. Nou, daarvoor moet je de kieslijstdeler weten. En dat is eigenlijk gewoon het aantal stemmen op die partij gedeeld door het aantal zetels. Dat kan nu ook ongeveer in dit geval 4.000 zijn, dus in dit geval. Hè? Dat is eigenlijk 12.000 gedeeld door 4.000, 3 zetels. Ja, dus 4.000 is in dit geval ook de kieslijstdeler. Ja? En je hebt dus nummer 1, 2, 3, 4, 5 tot en met 20. Un de Binti. En die wilden allemaal in het parlement komen. En die kunnen dus met voorkeurstemmen in het parlement komen. Bijvoorbeeld, kandidatenlijst, partij X. Nummers 1 tot en met 7. 1 heeft er 9000, 2 heeft er 1500, nummertje 4 heeft er 1000, nummertje 6 heeft er 200, 7 heeft er 100. Nou, je ziet dus, nummer 3 wilde waarschijnlijk in het parlement komen, maar heeft maar 2 stemmen. Als er maar 2 mensen op jou gestemd hebben, kom je niet in het parlement. Het moeten stemmen zijn die zo dicht mogelijk, más o menos, bij de kiesdeler van 4.000 kunnen komen. Dat zijn in dit geval de nummers 1, 2 en niet 3, maar 4. Want hier staat nummer 3, maar het moeten ook nummers 1, 2 en 4. Die zijn behoorlijk dicht bij de kiesdelen van 4.000 gekomen. En de nummer 3 niet. Die zijn niet dichtbij in de buurt gekomen. Dat haalt het gewoon niet. Ander voorbeeld. Een otro ejemplo. Kandidatenlijst van kandidaat I. Je ziet 1 heeft 6000 stemmen. Nummertje 2 heeft 1500 stemmen. Nummertje 3 heeft 2 stemmen. Niet veel. Nummertje 4 heeft 4100 stemmen. 4000 yen. Ja, 4000 yen. Nou, dan zie je dus 5, 98 stemmen en 6 en 7 zie je ook staan. Dan zie je dus nummers 1, 2 en 4, die komen het dichtste bij de kiesdeler, ook weer, die komen in het parlement. En nummertje 3 niet, die heeft er maar 2. Nummertje 5 niet, die heeft er maar 98. Nummer Dosjen, ja, ook niet, heeft er maar 200. Dus nummers 1, 2 en 4, die komen dan in het parlement. Dus ook bij het voorkeurstemmen kun je dus in het parlement terechtkomen. Ja? Nou, ik hoop dat hiermee duidelijk is geworden hoe dat precies werkt met voorkeurstemmen. Ja,